Nu jij het soms niet weet, man, en de tijd zo aan je trekt, en ik de schoot bevraag die me tot leven heeft gewekt, en ik je zie wat krom gebogen, maar met dromen in je ogen, die je als meisje al bewaarde, vraag ik me af, was ik het waard dat je mij baarde? Het begon allemaal in de moederschoot. Zoals wij allemaal in de moederschoot begonnen zijn. Want jij kan zoveel hebben, man. Oh, geile donder, jij millennial. Die vliegtuig in en vliegtuig uit. Thailand, Sydney, Bogota, Buenos Aires. Zolang maar ver is. Lekker ver is. Nee, het gaat over over eigenlijk wat geef je door? Wat geven we door aan een volgende generatie? Ik denk dat dat de kern is van het programma. Maar eens beginnen, ja beginnen. Hoe beginnen, waar beginnen? Oh, ik eindig als geen ander, maar beginnen kan ik niet. Maar mijn vriend en ik, tegenwoordig hebben wij een schoonmaakster ter vervanging van relatietherapie. Alles, echt alles ruikt hier naar humus. Soms voel ik mijn dochter van gebroken dromen, van een zon die op zou komen, maar die langzaam werd beroofd van al het land dat werd beloofd. Terwijl het idee was ook eigenlijk bij deze voorstelling om er een soort doorlopende compositie van te maken. Dus het leek ons juist zo cool om dat standaard format van liedje sketchen liedje te doorbreken. En als het ware één grote compositie te maken van soundscapes, van underscores, maar ook van muziek. Het uur waarin de tijd nog niet bestond.